Goedenavond, mevrouw Mooijen. Mevrouw Mooijen, goedenavond, PDD International. Ik heb een collect call voor u uit Nieuw-Zeeland van... Uncle Jimmy. Ik zet u even door. Hallo. Hallo. Hallo, met Uncle Jimmy uit Nieuw-Zeeland. Ik ken je helemaal niet. Ja, ik bel af en toe eventjes met Nederland om even te kijken wat er nog allemaal aan de hand is. Want ik in Nieuw-Zeeland mis je heel veel nieuwsevenementen uit Nederland. Heel erg locally informed alleen hier. Op dit moment is het winter in Nieuw-Zeeland. Hoe is het bij jullie? Goed hoor. Is lekker weer? Ja, maar wij kennen elkaar niet, dus ik weet ook niet wat ik zeggen moet. Ja, ik heb een farm hier, een boerderij. Oh. Just 20 minutes outside of Auckland. Ja, maar het is al duur om te bellen, dus ik zou maar... Ja, daar bel ik ook even op uw kosten. Ik kan het zelf niet betalen, oh, maar... Oh, jij bent er mooi in één. Nou, maar er zijn een heel behoop... Hallo? Ja, goedenavond. Familie, hoor je... Ja? Ja, PDT International. Er ging even iets mis met de verbinding, maar ik heb opnieuw voor u... Uncle Jimmy. Ik zet u even door. Hallo, are you there again? Hallo, familie... Ja? Daar spreek ik mee? Ja? Ja, sorry, er ging net iets fout met de verbinding. Hallo? Hallo? Ja, meneer... Ja, wat PDT... is het nou eigenlijk? Ja, PDT International hier. Collect call voor u uit Nieuw-Zeeland ging even iets mis, maar u moet wel begrijpen, de meter loopt door, hè? Ja, maar je bent pas verkeerd verbonden. Ik zet u even door met... Uncle Jimmy. U wilt hem toch spreken? Wie is dat dan? Uncle Jimmy. Uncle Jimmy, de meter loopt door, hè? Dat weet u. Ja, nee, dan ga ik de politie bellen. U kunt wel neerleggen, maar de meter loopt door. U heeft het eerste gesprek geaccepteerd. De meter staat nu 4 minuten gebeld op 44 gulden. Ik zet u even door met... Uncle Jimmy. Daar gaat hij weer. Oh nee. Wat is dit nou allemaal? Meneer, 66 gulden is de tussenstand nu, 6 minuten. Collect call voor u uit Nieuw-Zeeland. We gaan de politie bellen, want dit klopt helemaal niet. Wat zegt u? We gaan de politie bellen. Moet ik dat even doen voor u? Ja, politie. Collect call? Ja. Dat gaat nu gebeuren. Heeft u nog een blikje blijf van de lijn? Nee. Ja, hallo. Ja, meneer Mooi. Ja, brigadier baas gemeente politie Leeuwarden hier. U wordt lastiggevallen. Ja, ik word lastiggevallen door mensen uit Nieuw-Zeeland. En wat zeggen die mensen dan? Ja, ik word doorverbonden en ze draaien mij voor de kosten op. En die kosten inmiddels al 44 gulden. Dat klopt. Dat is een collect call. U heeft hem aangenomen. U zal het gesprek af moeten maken. Wil dat dan stoppen, heb ik het idee. Kijk, u moet hem even aan de praat houden, dan kunnen wij hem traceren. Ik zal eventjes voor jullie even de zaak even afmaken. Ja, prima. En als, ja? Ja, anders bel ik straks even terug. Goed zo. Prima. Dank u, goedenavond. Ja, hallo? Ja, goedenavond PDT International. Ik heb een collect call voor u uit Nieuw-Zeeland van... Uncle Jimmy! Ik zet u even door. Hello, are you there again? Ja, hallo? Sorry, er ging iets fout met de lijn, geloof ik, hè? Ja. Ik vind het echt zo fantastisch dat jullie gewoon, dat ik gewoon op jullie kosten even mag spreken, want ik zelf kan het niet betalen, dus ik vind het, ik ben blij dat ik even op uw kosten mag bellen hier. Zeg, zingen jullie nog steeds een potje met vet? Ja. Ik weet het nummer nog een beetje. Er is een potje met vet op de tafel, ja. Ik heb een potje vet. Er is een potje met vet. Wat is dit nou allemaal? Je was bij Complex 32, dus ik ga even doordenken. Ik heb een potje. Nee, is helemaal niet. Wat helemaal niet? Nee, ophouden. Moet ik nu ophouden? Nee, lekker. Ik heb het hier zwaar. Ik ben al 30 jaar gevlucht. Ik heb alleen maar... Ja, hallo. Meneer Nguyen. Ja. Ja, goedenavond, PDT International. Het gesprek is beëindigd, krijg ik zojuist door. Totaal was het 32 minuten bij elkaar. Komt op een totale somma van 311 gulden en 95 cent. Wilt u het contant betalen per nota, per acceptgirokaart? Ja, ik heb toch helemaal. Ik hoef daar helemaal niks te betalen. Zal ik een acceptgirokaart naar u toe sturen? Ja, u stuurt, maar wat ik betaald weet ik niet. Ik heb helemaal geen contact met Nieuw-Zeeland. Meneer Nguyen. Ja. U heeft toch gesproken met. Uncle Jimmy. Dus dat is een totale somma van 311 gulden en 95 cent. Ja. Dat had u gelijk neer moeten leggen. Ik heb net contact gehad met de politie. Want dat blijkt helemaal een foutief gebeuren te wezen. Zal ik u even doorzetten met de politie? Ja, doe dat maar. Prima, even een ogenblikje. Gaat uw gang. Brigadier Baas, goedenavond, gemeentepolitie Leeuwarden. Meneer, ik wil je zeggen, het is goedenavond. Ja, dat gesprek met Nieuw-Zeeland hebben we het over gehad. Met ja, klopt inderdaad, ja. Nou, sturen ze mij een acceptgirokaart. Weet u wat? Ja. Ik verscheur de rekening. Ja, dat is het allerbeste. Goedenavond.
Hallo. Meneer Nooy. Ja. PDT International, goedenavond. Ja, wat nou weer? U heeft zojuist gesproken met de politie, krijg ik door. Ja. Ja, die hebben de rekening verscheurd. Ja, dat denk ik. Dan brengen wij alleen nog een nota in rekening voor dit gesprek. 2,65 gulden. Hier word ik stapel gek van. Wat zegt u? Hier word ik nou stapel gek van. Ik ben een half uur bezig met niks anders dan de telefoon opnemen. Ja, maar heeft een telefoonaansluiting? Ja, natuurlijk. Maar wat doe ik hiermee? Dan kan hij toch ook wel eens gaan? Dan kan hij toch ook wel eens over gaan? Ho, rustig zeg. Ik ben bezig met mijn werk, hè. Ik ben bezig met mijn werk hier, hè. Een klein beetje sympathieker graag aan de telefoon. Ja, nee. Ik ben aan het werk hier. En niet zo'n grote mond. Nee, ik heb geen grote mond. Maar ik word hier een beetje schokken van. Ik ben hier een half uur bezig om de telefoon op te nemen. Ja, u bent een half uur aan het bellen geweest, 32 minuten, met iemand uit Nieuw-Zeeland. En ja, iemand... nee, ik heb geen mensen in Nieuw-Zeeland zitten. Die zijn verkeerd aangesloten. Waarom bellen ze mij? Meneer, u heeft gesproken met... Uncle Jerry. Ja, ophouden, want hoor.